Yo gasten, Gamebouwers hier. Welkom bij een nieuw Clash of Clans video. Ik speel zoals jullie weten niet heel veel meer, maar ja, ik probeer het wel iets meer te spelen. Maar het kost weer natuurlijk veel tijd als je het echt weer goed wil gaan spelen. En ja, ik heb niet altijd die tijd. En dat is wel een beetje balen. Clash Royale, dat kost ook al veel tijd, omdat ik het gewoon super veel speel. Maar ik probeer het zo nu en dan sowieso te uploaden, Clash of Clans. Omdat ik het toch wel leuk vind om het af en toe te spelen. En vandaag heb ik een speciale mega attack voor jullie klaarstaan. Namelijk mega veel reuzen. 44 reuzen. De reuzen zijn natuurlijk super sterk. En helemaal als ze level 6 zijn, natuurlijk nog beter als ze nog hoger level zijn. Maar level 6 is best hoog. Daarna heb ik ook wat spreuken. Namelijk helingspreuken. En als ik 4 van dat soort helingspreuken kan inzetten op alle reuzen, dan denk ik dat ik wel ziek veel damage kan doen. Het enige nadeel van reuzen is wel dat ze alleen op gevechtstorens afgaan. Dus ze gaan pas andere torens lopen als alle gevechtstorens kapot zijn. Dus dat is wel een kleine nadeel, maar we zullen zien hoe het gaat. Ik kan trouwens wel wat upgraden, want ik heb 2,5 miljoen coins. Wat zou ik kunnen upgraden met die coins? Ja, even kijken. Een kanon kost 5 miljoen, mortier kost ook 5 miljoen. Holy shit, wat kost alles voor coins. Ik ga eerst trouwens even alles herladen. Je moet toch wel iets kunnen upgraden met 2,5 miljoen coins. Wat is dit, jongen? Echt, alles is veel te duur. Oh, ik kan een reuzenbom upgraden. Maar dat is helemaal niet nice. Dat is wel een beetje het nadeel. Echt, het enige wat ik kan upgraden is een reuzenbom. En die bommentoren kan ik zelfs niet upgraden. Wat is dit? Ik kan ook muurtjes upgraden. Ja, zal ik dan maar een paar muurtjes gaan upgraden? Nou, dat is ook zo'n zonde. Weet je, ik doe wel 1 reuzenbom. Oh, dan moet je in stadhuizen level hoog zijn. Oké, dan ga ik maar een paar muurtjes upgraden. Dat is ook op zich wel prima. Het is wel echt baas als ik alle zwart heb. Echt, zeg maar, deze zwart. Ze zijn trouwens allebei zwart bij de muurtjes. Maar de een ziet er wat anders uit als de ander. Maar ik heb nog behoorlijk wat te gaan voordat ik alles level 9 heb. Want dit is allemaal nog level 8. Maar laten we nu maar een reuzen attack doen. Ik hoop dat ik kan winnen. Nou, dan ga ik wel op zoek naar een tegenstander die natuurlijk niet al te best is. Kijk, dit ziet er wel goed uit. Ik denk dat dit hem wel zou kunnen worden. Via welke kant ga ik dan naar? Oh, trouwens, hij heeft een zieke X-boog. Oh, laat maar. Dat had ik even niet gezien. Ik keek naar de muurtjes, dacht ik, oh, die is niet heel goed. Maar check die X-bogen en zijn hoofdtoren en die Inferno, of Inferno-toren is dat volgens mij. Die waren echt best wel ziek. Oké, kijk, nice. Ja, deze ga ik aanvallen. Dit zou nog wel kunnen. Even checken via welke kant zou ik aanvallen. Ik val wel gewoon via deze kant aan. En dan gaan we alle reuzen neerzetten. En daarna kan ik ook nog een koning of koningin neerzetten. Die zet ik er dan ook wel even neer. Die kunnen dan in ieder geval wat andere torens aanvallen. En dan zet ik zo meteen hier wat HP neer. Maar daar wacht ik nu nog even mee. Ah, wacht, laat maar. Ik zet HP er wel neer. Ik denk dat hij trouwens hier een bom heeft staan. Want er is best wel wat ruimte. Of hij heeft van die tramp dingen daar. Ja, ik heb geen idee. Oké, maar ze leven nog allemaal. Dus dit gaat op zich best wel prima. Ik zet nog een HP spreuk in. En ze zijn ondertussen al bij het centrum. Holy shit, ik heb helemaal niet opgelet. Mijn koningin is nu dood. Oh, daar had ik beter op moeten opletten. Weet je wat, ik zet die koning boost even aan. Want dan komen er wat barbaren erbij. En dat is wel handig om mee aan te vallen natuurlijk. En we zetten hier nog niet een helingspreuk in. Ik kan dit gewoon misschien winnen met 3 sterren. Dat zou wel echt ziek bier zijn. Die reuzen die ownen echt keihard. Oké, ik zet hier weer even een helingspreuk neer. Dan blijven ze weer wat langer bezig. Die koning kan daar ook nog wat damage doen. Dus dat is ideaal. En die barbaren ook. Dus we gaan lekker op dit moment. Maar ik laat de focus nu even op mijn reuzen. Want ik wil gewoon 3 sterren halen. Alleen weet ik niet of dat gaat lukken binnen de tijd. Want ik heb nog 1 minuut en 45 seconden. Maar ja, dat zullen we wel zien. Ik bewaar mijn helingspreuken bewaring nog even. Voordat mijn reuzen hier ongeveer zijn. Want hier zijn nog een paar torens. En daar gaan ze denk ik hierna heen. Nadat ze deze 2 kanonnen hebben kapot gemaakt. Oh, ze gaan eerst naar die andere kanon. En ik weet niet wat er is. Maar volgens mij zijn al zijn bommen en zo zijn volgens mij al ontploft. Ik zet nu trouwens wel even helingspreuk hier neer. En dan denk ik dat ik alles wel neer kan halen. En ik heb sowieso al 50%, dus dat is mooi. En ik ga hier wel even nog boosten. Volgens mij is dat trouwens een boost. Ja, inderdaad, dat is een boost. Of ze gaan in ieder geval sneller lopen. Dat is ook wel handig. En dan halen ze alles wel neer. Het enige wat ze hierna nog moeten neerhalen is hier een kanon. Dat is wel een kleine nadeel. Want dan moeten ze dat hele eind teruglopen. Voor de rest heb ik alles gesloopt.
Ja, inderdaad. Oké, nu gaan al mijn reuzen dus hierheen lopen. En daarna is het gewoon een kwestie van wachten totdat ze alles hebben gesloopt. Maar ik denk dat het niet meer gaat lukken. Ik hoop in ieder geval dat ze nog de hoofdtoren gaan slopen. Of stadhuis heet het natuurlijk bij Clash of Clans. En dat ik die dan nog neer kan halen, want dan heb ik in ieder geval 2 sterren. Maar dat hangt er helemaal vanaf welke kant ze zo op gaan lopen. Ik denk dat ze hierna naar die 1000 elixir gaan. Ah nee, ze gaan de verkeerde kant op. Shit, dan wordt het hem niet, want ik denk dat ze nu gewoon een rondje hier buiten langs gaan lopen. Het enige voordeel is dat ik nu nog wel wat buiten krijg, want ze krijgen, ja, ik krijg nu wat elixir erbij. Maar dat is niet heel veel, ik had veel liever gewild dat ze naar de stadhuis gingen. Maar helaas deden ze dat niet en daar kan je nu natuurlijk nog weinig aan veranderen. Maar het is me gewoon gelukt om iemand te verslaan met alleen maar reuzen. Holy shit, dat had ik echt niet verwacht. Maar 3 sterren is denk ik bijna wel onmogelijk als je met alleen maar reuzen aanvalt. Maar ik krijg wel weer wat lekkere bonus erbij, dus dat is chill. Ik kan nu trouwens wel weer meer reuzen maken. Het enige nadeel is dat ik weer heel lang moet wachten dan. Weet je wat, ik ga nog een mega aanval neerzetten en dat doe ik nu met ballonnen. Ik ga gewoon alleen maar ballonnen maken en dan kijk ik of ik dat een beetje goed... Of ik daarmee een beetje goed kan aanvallen. Ik heb er nu 45 volgens mij in totaal. Dan ga ik nog even spreuken maken. Helingspreuken. En nog zo'n snelspreuk. Dan kunnen ze sneller bewegen. Dat is ook handig. En ja, dat is het enige wat ik nu kan doen. Dan wacht ik daar nu even op. Maar jullie hoeven daar niet op te wachten. Als ik in mijn vingers knip, dan zijn alle ballonnen klaar. Nou, ondertussen is het alweer een tijdje later. Al mijn troepen zijn momenteel klaar, zoals jullie hier zien. Ik heb 44 ballonnen en daarmee ga ik dus aanvallen. En als spreuken heb ik... dan moet ik niet hier kijken. Dan moet ik volgens mij gewoon hier kijken. Spreuken... Oh, hier kan ik ze zien. 4 spreuken heb ik dus van die helingspreuken en 1 spreuk dat ze wat sneller gaan bewegen. Dat is ook wel handig. Dan heb ik nu precies 9 spreuken. En mijn helden zijn ook weer paraat. Dus we gaan nu weer een potje spelen met alleen maar ballonnen. En hopelijk kunnen we dan ook in ieder geval weer 1 ster halen. Maar eigenlijk wil ik wel mijn record van net verbeteren. Want ik had namelijk met de reuzen 1 ster gehaald. En ik wil er eigenlijk sowieso 2 halen. Voordat we beginnen met de nieuwe aanval. Vergeet natuurlijk niet te abonneren en een duimpje omhoog te doen. Mocht je dat nog niet hebben gedaan. Maar dan gaan we nu wel de aanval doen. Maar dan moet ik nu eerst even op zoek gaan naar een tegenstander met een niet al te goede stad. Ja, deze heeft nog wel redelijk goed. Ik wil nog net ietsje slechter. Weet je wat? Ik zie jullie als ik er eentje heb gevonden. Ik vind dit dorp wel prima, want het voordeel van dit dorp is dat hier 2 van die pijlen dingen staan. En die doen natuurlijk superveel damage. En aan de andere kant staan er ook 2. Maar wat ik ga doen, ik ga via deze kant aanvallen met alleen maar ballonnen. En dan hoop ik dat ze genoeg damage kunnen doen om alles te vernietigen. Ik zet meteen even een helingspreuk in. Want anders gaan ze zo meteen allemaal dood. Holy shit, ze gaan best snel dood. Dit is niet echt goed, maar ik zet hier nu ook een koning, koningin neer. En nog een helingspreuk. Holy shit, dit gaat best snel. Maar ze maken ook best wel snel dingen kapot. Dus dat is wel een voordeel. Ik zet hier ook nog een helingspreuk in. En kom op, doe damage, doe damage, doe damage, doe damage. Dit gaat op zich wel lekker. Ik doe hier nog een helingspreuk. En dan zijn nu al de helingspreuken op. Dat is op zich wel jammer. Maar ze doen echt superveel damage. Ik hoop dat mijn prinses of koning zo meteen naar de hoofdtoren gaat. Want ik wil natuurlijk die hoofdtoren kunnen vernietigen. Prinses even boosten, want die was al bijna dood. Mijn ballonnen, ja, die kunnen nog wat dingen neerhalen. Maar die gaan zo meteen sowieso hier dood bij die pijlen. Ja, dat denk ik wel, want die kunnen daar natuurlijk nooit veel damage doen. Ik ga mijn koning ook even boosten. En dan ga ik hier nog even boeren speeden. Misschien dat ze dan toch nog wat damage kunnen doen. Kom op. Ja, die is ook nice als ze die nog neerhalen. En dan is de boost nu voorbij. En kunnen ze nog neerhalen? Ja, daar hebben ze ook nog neer kunnen halen. Oh, dan heb ik bijna alle torens neer kunnen halen. Mijn koning gaat nu helaas daar dood. Ik heb in ieder geval 1 ster. Dat is mooi. En ik heb behoorlijk wat buiten kunnen maken. Maar helaas niet genoeg. Dat is dan wel jammer. En de hoofdtoren heb ik ook niks kunnen doen. En waarom krijg ik hier nu een berichtje van? Dat boeit me helemaal niks. De enige die bij mij nog leeft is de koningin. En die is nu ook dood. Oké, nou uiteindelijk heb ik best wel veel kunnen vernietigen. Helaas niet genoeg om meer dan 2 sterren te krijgen of 3. Maar weet je, bijna al zijn aanval of verdediging, torens waren gewoon bijna allemaal kapot.
door alleen maar ballonnen. Ballonnen zijn echt ziek OP, die doen echt vet veel damage. Maar dan ga ik nu nog even wat grondstoffen verzamelen. En dan laat ik het hier ook bij. Ik kan trouwens wel het edelstenen krijgen, dat is altijd chill. En ik ben echt benieuwd wat er nou binnenkort gaat gebeuren met die boot. Ja, je hebt allemaal filmpjes op de YouTube kanaal van Clash of Clans. Maar ik heb geen idee wat er nou precies aan de hand is en wat er nou gaat gebeuren. Mocht het eenmaal bekend worden, dan ga ik sowieso daar video's over maken. Maar nu kan dat dus nog niet. Ja, ik heb nu alles weer verzameld. Maar dan laat ik het hierbij voor deze video. Ik heb dus helaas geen 3 sterren weten te halen met één soort troep, alleen maar aanvallen. Wel 2 keer 1 ster, maar ja, dat is natuurlijk niet al te veel. Maar bedankt voor het kijken in ieder geval allemaal. Vergeet niet dat duimpje omhoog te smashen mocht je dat nog niet hebben gedaan. En natuurlijk tot slot, ik zie jullie later bazen. Bedankt voor het kijken naar deze video. Als je dit filmpje leuk vond, dan vind je dit filmpje wat hier staat ook wel leuk. Waarschijnlijk, hoogwaarschijnlijk, dan kan je daar nu nog op klikken. En mocht je nog niet geabonneerd zijn, dat kan je dan hier doen. Dan kan je daarop drukken en dan kan je abonneren. En dan word je natuurlijk lid van de Bouse Army. Yeah!